Hi jongens, dat moeten we sowieso zoenen. Ik ben getrouwd en ik wil sowieso nee, ik wil eigenlijk niet naar bed wachten met mijn eigen man. Jammer hè? Ja. Nee, bij de trots. Ja, ook heel netjes. Ja. Mediato's. Rajib! Nee, ik heb echt geen mediato's. Nee. Jezus, hebben we het allemaal tegen jou? Ja, goed hè. Het is vallen en opstaan. Welke vind je leuk? Sorry. Nou, ik ken die andere die persoon, ik ken in ieder geval wel. En die vind ik wel echt netjes. Aardig, intelligent. Dus dan zou ik het voor hem Toch leuk werk, ja. Goeie vriend, maar goeie man. Ja, ik vind hem heel aardig. Een seksrelatie is met een man, dus ik hoef daar sowieso niet over te fantaseren met een man. Dat laat aan jou. Nee, ik kan het wel. Ik ben er nu. Oké. Nooit meer seks? Ja. Of wel seks, maar dan is er altijd één van je ouders. Ja, dan denk ik het nooit meer. Ja, ik vind het een beetje moeilijk. Ongemakkelijk. Ook niet. Ik heb heel veel respect voor mijn moeder, stiefvader en dat is iets dat ik dus dan maar heel erg veel knuffelen waar ouders bij zijn. Ja. Ja.